Richtsje. Meerte, nog oud. Johnny. Nee, jongen. Rijntje. Mooi mensen taaien. Nee, jongen. Sjerkje en Mathilde. En wie hebben we daar? Het is Marije. Oh. Hey Sally. Nog niet vaker nu al opeten. Nou, dank je wel. Nee. Doe eens een bal opbieden, jong. Ja, dat weet ik. Renske moet nog even eten. Want Bjarni heeft haar bal opeten. Foei. Senna. Renske, Senna, Sally, Marije en Bjarni. En Uniek. Hey Uniek. Uniek is voor de karrewest, mooi. Pierkje. Ja. Het heeft heel erg gerooid. Dus dit is stof, mooi wetter. Zo. Bah. Poetsen. Nee. Nee. Dus wie weet. Ik kan luisteren.
zie nog niet zoveel. Dat is nog het ergste.